traditie wil dat je op een bouwterrein alleen mannen aantreft. Hoe kan het dan dat een vrouw hier de baas speelt? Hoe heeft Maureen Farrow die toppositie bereikt? Wat is haar geheim? The first thing you've got to do is get a wife. Als iedereen gelijkwaardig is, hebben vrouwen dan gelijke kansen om te slagen in het leven? Of heeft de natuur verschillende bedoelingen met mannen en vrouwen? Vrouwen hebben moeten vechten voor hun gelijke rechten en de strijd is nog niet gestreden. Nu lijkt het absurd dat vrouwen hebben moeten vechten voor het stemrecht, het recht om gehoord te worden. Achteraf bezien moest het er wel van komen toen vrouwen hoger onderwijs gingen volgen en toen de Eerste Wereldoorlog oude opvattingen over vrouwenwerk wegvaagde. Maar het moeizaam verworven stemrecht veranderde de wereld niet. We want equality. Now. Na hun successen in de jaren 60 zagen de vrouwen hoe de verandering steeds trager ging verlopen. Ondanks alles wat ze hadden bereikt, bleef echte gelijkwaardigheid nog steeds ongrijpbaar. Nog steeds had je mannenwerk en vrouwenwerk en daar waren grote verschillen tussen. En wat voor werk je ook deed, meestal was een man je chef. De hardnekkige seksuele discriminatie stond hen in de weg. Evenals het feit dat mannen en vrouwen inderdaad verschillend zijn. If we consider the possibilities of differences between men and women, I think to some people that looks like a giant step backward because women have for so long been saying we are equal, we are equal. Well, equal does not necessarily mean the same. I guess it goes against our egalitarian views. We don't like to think that there are gender differences or that there are differences between groups of people, that we all come out the same. And that doesn't really fit with our political and our emotional views of the way the world should work. Maar mannen en vrouwen leven in een verschillende wereld. De wetenschap weet nu dat hun hersenen verschillend werken. Experimenten zoals deze woordentest bevestigen de verborgen seksenverschillen in de hersenen. Die bepalen waar mannen goed in zijn en waar vrouwen goed in zijn. Maar zoals vrouwen weten is alleen bekwaamheid geen sleutel tot succes. Motivatie en temperament zijn even belangrijk. En ook wat dit betreft zijn jongens en meisjes niet hetzelfde. Op de Rutgers Universiteit hebben de onderzoekers graag jonge proefkonijnen waar de wereld zijn sporen nog niet op heeft nagelaten. Uitvoerig onderzoek heeft aangetoond dat verschil in temperament al jong ontstaat. Baby's worden voor een scherm gezet. Door aan een touwtje te trekken kunnen ze steeds een nieuw plaatje voor hun neus toveren. Jongens en meisjes hebben dat even snel door, maar ze reageren verschillend als de schakelaar die ze bedienen stiekem wordt losgekoppeld. De jongens blijven trekken. Harder en harder. Maar de meisjes reageren anders. Ze raken overstuur en geven de moed op. Het verschil is bij baby's van 6 weken al te merken. Of je het nu koppigheid of vastberadenheid noemt, mannen hebben er meer van, zegt professor Lewis. This difference between active attempts to overcome a frustration in terms of arm pull and anger in
boys is really in sharp contrast to what we find in the girls, which is an attempt not to try to overcome, but to collapse in the face of this barrier. Honderden experimenten bevestigen al heel jong de verschillen in temperament. Professor Lewis gelooft niet dat het allemaal verklaard kan worden door onze manier van opvoeden. There must be a biological factor as well. It does not go unnoticed that boys are likely to bang on things and girls are likely not to bang. So we think there is a biological component as well. This biological component we think is related to what people have called temperament. They started following the parade. Then Jack gave the signal. Door dit verschil in temperament ontwikkelen jongens en meisjes verschillende vaardigheden in een verschillend tempo. Very loudly and ran behind the tree. De meeste meisjes bijvoorbeeld leren een jaar eerder vloeiend praten dan de meeste jongens. Ook met lezen en schrijven hebben meisjes hun leven lang een voorsprong die jongens nooit helemaal inhalen. Ah, screamed Mouse. Nonsense means the words make no sense at all, but you can still read them because they... De onzinwoorden die Diane McGuinness kinderen laat lezen zijn onderdeel van een onderzoek naar leerproblemen. Pressure on us at all. Op deze manier ontdek je welke kinderen alleen woordbeelden onthouden en welke kinderen geleerd hebben hoe taal echt werkt. Black hand. Of course, we find the major sex difference that everybody else is reporting in reading itself. So if you give a standard reading test, we found in our kids that the girls were better at both reading real words and also reading what are called nonsense words that are pronounceable. It's a very discerning test for subsequent reading ability. Door haar uitgebreide onderzoek op vele scholen is professor McGuinness ervan overtuigd geraakt dat jongens en meisjes op verschillende manieren leren lezen. Hand. The next word is thick. Meisjes, die al vanaf de geboorte beter kunnen horen, lezen en spellen met behulp van geluid. Okay, got all the letters. Now we're going to make it more difficult with 5 words in a row this time. All set? Josh gaat visueel te werk. Hij ziet in zijn gedachten een woordenlijst voor zich. Eerst werkt dat prima. For, shoe, clock, car. Maar als de lijst langer wordt, schiet zijn geheugen tekort. Rice, glass, house, spoon, door. Rice, house, spoon, door, and Brandon is heel intelligent. Het heeft hem in alle opzichten meegezeten. Brandon's very bright, and things come very easy to him. this is the life. And reading came very easy to him. And the way that he figured out how to do it, although they were sounding out words in first grade, was basically with a visual memory. For a while, he pretended he could read when he really couldn't. He was memorizing the words. As time went on, Brandon's first grade teacher, Mrs. Speakman, was no longer fooled by Brandon's great reading ability. She started to see that with very new words, Brandon was having a problem sounding them out. What's this word? Jongens hebben 3 keer zo vaak leesproblemen als meisjes. Good. If that's tib, could you make it say stib? Brandon is met lezen weer helemaal opnieuw begonnen. Can you touch and say stib? Ib. Elk blokje vertegenwoordigt een geluid, zodat hij woorden fonetisch kan opbouwen. Hij moet leren lezen met behulp van klanken en afleren om woordbeelden in zijn geheugen te prenten. What sound have you brought in? I. Okay. This was I in. Brandon leert het snel, omdat zijn leraren weten dat jongenshersenen anders zijn. He's excited about learning this new way. He's starting to succeed using this new way.
fortunately, with our methods, nobody falls through the cracks. And what I want you to do is say the words back to me exactly the same way I said them to you. De onderzoekers zijn het niet eens over de mate waarin de verbale vaardigheid van jongens en meisjes verschilt. Nice space. Volgens een nieuwe statistische analyse zou het verschil mee kunnen vallen. Run, jump. So what we're seeing is a narrowing of the gap between males and females in verbal ability. In fact, I think we could conclude that the gap has closed in verbal ability for males and females. Really, the most important point that I would make about that is that you have to look at the real world. When you see remedial reading classes with ratios of boys to girls of 3 to 1, you've got a sex difference there that's very important that you really need to pay attention to. Meisjes leven in een wereld van geluiden en woorden. Jongens in een wereld vol voorwerpen en ruimtes. Ruimtelijk inzicht is het vermogen om je dingen in 3 dimensies voor te stellen en afstanden en perspectief te schatten. All right, ready, go. See how fast you can do. Uit talloze onderzoeken komt ruimtelijk inzicht naar voren als een van de opvallendste verschillen tussen jongens en meisjes. That's perfect, Michael. That was wonderful. Thank you. Meisjes kunnen een plaatje natekenen, maar een concreet voorwerp manipuleren levert problemen op. But the moment you add that third dimension to it, the boys seem to be much more efficient. And the age at which this emerges, at least where it's testable, is at about age 4, which is a lot earlier than people previously thought. It just seems to be something to do with the way the brain is organized, because certainly this, until recently, was a completely unrecognized ability. We still don't know what it is in terms of the fine processes involved, but it's some kind of awareness of more than 2 dimensions of visual information. And what I want you to do Hoe ouder kinderen worden, hoe groter het verschil in ruimtelijk inzicht. sometimes the pictures are turned in the photographs, so you have to imagine what it's going to be like when the blocks are turned. All right? Bij deze test doet maar 1 op de 4 meisjes het beter dan de gemiddelde jongen. Verklaart dit waarom mannen meer richtingsgevoel hebben en beter zijn in hogere wiskunde? We know that from this point to this point it's got to be the same. Een speciale zomercursus in Iowa. Onderzoek bij duizenden jongens en meisjes met aanleg voor wiskunde, zoals deze, laat een verschil zien dat niets te maken heeft met milieufactoren, zegt professor Benbow. Basically, what we have found by studying now well over 1 million kids is that there are many more math-talented boys than girls. And depending upon the ability level that you're talking about, the discrepancies become larger and larger, such that if you look at the very extreme end of the distribution, what you find is that there's 13 boys for every 1 girl who are, for example, in the top 1 in 10,000 in mathematical reasoning ability. I want to point out we began with a totally environmental stand. When we first saw our gender differences, first we thought, we probably don't know what we're doing. So if we do this stuff again, it'll disappear. Well, we did it again. We've done it now for 20 years. We've tested well over 1 million kids. These gender differences, they're stable, they're robust. It's a distance formula. Yeah. Analysis of variance. Deze lessen in statistiek gaan de meeste mensen boven de pet, maar deze intelligente jongens en meisjes hebben er weinig moeite mee. Pas op het hoogste wiskundige niveau doet het seksenverschil zich weer voelen. Of komt dat omdat we meisjes leren dat wiskunde onvrouwelijk is? I mean, I think it's very interesting that there are these big differences, and I think that one important explanation for them is just there's a difference in interest and there's a difference in family concern about learning mathematics, depending on whether it's a male or a female student in the family. This is very consistent with the finding that families are far more likely to buy a computer for their male child than for their female child. So there really are expectations in our society concerning how males and females should act, and those are carried out in the opportunities that are provided for children.
Camilla Benbow is het daar niet mee eens. My personal view is that it's probably a combination of environmental and biological factors. And it may be that boys and girls come born just a slight bit different. Then you have the impact of the environment that would accentuate these differences rather than minimize them. And so, you know, a small difference becomes a larger difference because of the interaction of biology with environment. Wat zou dat in de praktijk betekenen? Deze magnetische scanner is een technisch wonder, maar in vele opzichten is onze kennis van de hersenen nog uiterst beperkt. Maar de structuur kennen we in grote lijnen en de geografie van het denken ook. We weten De eerste aanwijzing dat mannen en vrouwen verschillende hersenen hebben, kwam van slachtoffers van een hersenbloeding. Vrouwen met letsel aan hun linker hersenhelft, waar het taalcentrum zit, kregen hun spraakvermogen veel sneller en vollediger terug dan mannen. Mannen met identiek letsel deden er tot 3 keer zo lang over om hun taalvermogen volledig terug te krijgen. Combing her hair. Dat komt omdat bij mannen het spraakcentrum zich in de linker hersenhelft bevindt. Maar vrouwen hebben ook rechts spraakcentra die de schade aan de linker hersenhelft kunnen opvangen. The interpretation of these kinds of studies has been that the division of labor between the two hemispheres may be more sharp, more pronounced in the male brain than in the female brain. Op McMaster University heeft men een test die de grotere spreiding van hersenfuncties bij vrouwen aantoont. Elke hand zendt informatie naar een afzonderlijke hersenhelft en vrouwen zijn met beide handen even handig. Sandra Whittleson ontdekte dat jongens alleen handig zijn met de hand die bij een bepaalde hersenhelft hoort. The ability to differentiate between different shapes may be more spread out, may be a more bilaterally represented function in girls. Met behulp van een akoestische versie van de vormentest ontdekten andere onderzoekers verschillen in de indeling van mannen- en vrouwenhersenen. Op hetzelfde moment worden verschillende geluiden toegevoerd naar de oren, die allebei met een verschillende hersenhelft in verbinding staan. Vrouwen doen het met beide oren even goed. Mannen maar met 1 oor, het oor dat verbonden is met het spraakcentrum in hun linker hersenhelft. Bij vrouwen is de taakverdeling tussen linker en rechter hersenhelft minder strikt dan bij mannen. Bij vrouwen houden beide hersenhelften zich bezig met taal en het verwerken van beelden. Maar wat betekent dat verschil nu eigenlijk? Een stortvloed van onderzoeken heeft de wetenschappers er de laatste 10 jaar van overtuigd dat mannen en vrouwen door hun verschillende hersenindeling ook verschillende vermogens en vaardigheden hebben. Professor O'Boyle. We think that the superior language abilities that seem to characterize females, particularly in things like verbal fluency and so on, may be related to bilateral or both sides of the brain acquiring sophisticated language capability. Now that works well when it comes time to simply test them on the basis of verbal skills. But when it comes time, for example, to test them on spatial abilities, there may be a price to be paid as a result of this bilateral development of the language ability. So that resources or cortical areas or brain areas that might have been used to develop spatial abilities are in fact used up. That is, they're already engaged with these additional verbal capacities. De afdeling Neurofysiologisch Onderzoek van de Universiteit van Pennsylvania beschikt over zeer geavanceerde hersenscanners.
Door de bloedstroom in de hersenen te volgen, proberen ze de geografie van het denkproces in kaart te brengen. In de grijs-blauwe delen stroomt het bloed traag. Dat duidt op geringe hersenactiviteit. In de rode en gele hersendelen stroomt het bloed sneller. Daar vindt het denkwerk plaats. Zo te zien zijn vrouwenhersens altijd bezig. So the upper row are the men, the lower row are the women, and you just compare the baseline difference. The resting brains of women look as hot as the activated brain of men. You can see that the amount of activity in resting women is about as high as the amount of activity in thinking in men who are working on problems. Straightforwardly, it would mean that the rate of neural firing is higher and the rate of activity is greater. So presumably there is more going on in a resting female brain than in a resting male brain. Wat gebeurt er als mannen en vrouwen hun hersenen aan het werk zetten voor dezelfde taak, zoals deze vergelijkende woordentest? De proefpersoon geeft zijn keus aan met een elektronische aanwijzer. Op de bovenste rij zien we welke hersendelen mannen gebruiken. De onderste laat het patroon van actieve vrouwenhersens zien, bezig met dezelfde test. Bij deze test moet de hoek van de strepen worden geschat. Hier zou het ruimtelijk inzicht van mannen in hun voordeel moeten werken. Ook nu gebruiken mannen voor het oplossen van hetzelfde probleem een ander deel van hun hersenen. Nu kan professor Gurr verband gaan leggen tussen hersenactiviteit en verstandelijke vermogens. So when we see a performance difference between men and women, and we see a difference in brain between men and women, it gives us something that we can use as a tool in order to understand brain-behavior relationships. Bottom. Experimenten met begaafde kinderen kunnen verband aantonen tussen hersenactiviteit en intelligentie. Eyes closed. Ze moeten zeggen welk gezicht het vrolijkst kijkt, het bovenste of het onderste. Intussen wordt hun hersenactiviteit gemeten. Bottom. Begaafde kinderen gebruiken hun rechter hersenhelft veel meer dan gewone kinderen. Die gebruiken hun beide hersenhelften evenveel. Wat kan die voorkeur voor rechts betekenen? Eyes open. What I think it suggests is that the right hemisphere plays an uncharacteristically important role in intellectual giftedness. It's as if there are additional resources in the brain that are available to these children. Hier geven de kinderen de omtrek van een figuur aan met behulp van gespiegelde informatie. Echt iets waarbij je je rechter hersenhelft nodig hebt. Wat is het verband tussen aanleg voor wiskunde en intensieve activiteit in een deel van de hersenen dat gespecialiseerd is in vormen en beelden? Hebben wij hun hersenen gestimuleerd of hebben de kinderen die zelf geoefend? Of is er sprake, zoals men nu denkt, van aangeboren talent? Hier krijgt het slimme aapje de pinda, een visuele test die mannetjes beter doen dan vrouwtjes. Behalve dan de vrouwtjes die voor hun geboorte een abnormale hoeveelheid mannelijk hormoon kregen toegediend. Dankzij die overdosis hebben ze nu mannelijke hersenen. Heeft een overdosis hormonen voor de geboorte op ons dezelfde uitwerking? Holly en Heather zijn tweelingen. Ze zijn vlak na elkaar geboren. Maar één van hen heeft een genetische afwijking waardoor ze anders is dan haar zus. Holly, met wie we in de eerste aflevering al kennis hebben gemaakt, heeft maar 1 vrouwelijk chromosoom. Omdat ze het zogenaamde Turner-syndroom heeft, heeft ze ook geen eierstokken. Eierstokken produceren kleine hoeveelheden mannelijk hormoon. Wat is het effect van Holly's gebrek aan mannelijk hormoon precies? If we're going south now, what direction would that be over there?
when we're out in the car together, driving places, Holly doesn't have a clue where we are or which direction we should turn to get to where we're going, even if maybe we've been there. Right. As far as the girls in school, Holly seems to have more difficulty with math and has for a number of years now. As far as visualizing concepts in her mind and things in relation, geometry, things in relation to one another, that presents a problem because she just can't seem to visualize it. Uit onderzoek van andere meisjes met het Turner-syndroom blijkt dat Holly niet uniek They is. have no difficulties in the linguistic areas, but they have severe difficulties with mathematics, for example. And they also have problems with orienting themselves in space. It's very hard for many Turner girls to find their way in new places. Maar wat gebeurt er met meisjes die te veel mannelijk hormoon hebben gehad? Uit onderzoek blijkt dat meisjes die in de baarmoeder abnormale hoeveelheden mannelijk hormoon hebben binnengekregen, het zogenaamde CAH-syndroom, beter ontwikkelde visuele en ruimtelijke vermogens hebben, net als jongens. En ze kunnen zich uitstekend handhaven op het woelige speelterrein. With respect to CAH girls, you see almost the opposite pattern. Their spatial skills are excellent, better than that of their sisters. And they also do very well in mathematics. And they do not have any problems in orienting themselves, finding the car in the parking lot and so forth. So we see almost the opposite pattern in the CAH girls as we see in the Turner girls. Man, keep, run, could. Man, keep, run. Holly neemt hier deel aan een onderzoek waaruit moet blijken wat er anders is aan haar hersenen, waardoor ze slecht is in wiskunde en kaartlezen. Haar tweelingzus, die een normale hoeveelheid mannelijk hormoon heeft, doet ook mee aan de test. In de tests met woorden zijn ze allebei even goed. Met de test met vormen en voorwerpen heeft Heather geen enkele moeite, maar Holly is al snel het spoor bijster. Bij deze test moeten de meisjes de stippen tellen. 5. Om na te gaan welke hersenhelft ze gebruiken, wordt hun gezichtsveld afgeschermd, zodat de informatie maar naar één oog en dus maar naar één hersenhelft gaat. Holly blijkt haar rechter hersenhelft, die normaal de visuele informatie verwerkt, veel minder te gebruiken dan normale meisjes. Hetzelfde geldt voor andere meisjes met het Turner-syndroom. We weten dat een hoog niveau aan mannelijk hormoon in de baarmoeder de ruimtelijke vermogens van de hersenen vergroot. Hebben jongens dus een natuurlijke voorsprong? The thread that weaves its way through here may be this exposure to prenatal testosterone, enhancing right hemisphere development, assisting in the ability to handle spatial relationships and to mediate patterns and so on and so forth. And that's going to lead to high levels of mathematical ability. Who are those most likely to be highly mathematically talented? Who got the most testosterone? It's the boys. She sells seashells by the seashore. Onderzoekers van een Canadese universiteit ontdekten nog meer bewijzen voor de macht van de hormonen. Dankzij hun hersenen zijn vrouwen verbaal vaardiger dan mannen, maar ze zijn op hun best in het midden van hun menstruatiecyclus, als hun niveau aan vrouwelijk hormoon op zijn hoogst is. Een visueel testje. Concentreer u op de stok en bepaal wanneer hij precies verticaal staat. Fout. Dit is het goede antwoord. Vrouwen doen deze test minder goed als hun niveau aan vrouwelijk hormoon hoog is. Zelfs op hun best doen ze hem minder goed dan mannen. Bij mannen verbeteren kleine schommelingen in het mannelijk hormoon hun prestaties bij ruimtelijke tests. De directeur Research is ervan overtuigd dat verschillen in vaardigheden tussen mannen en vrouwen een hormonale oorzaak hebben. It would be surprising, I think, given the relationships we've seen between estrogen levels and certain abilities and testosterone levels and certain abilities. It would be surprising if this were not a major determinant of
the differences that we see in males and females. I think it's our working assumption. Techniek en constructietekenen zijn echt iets voor mannelijke hersenen. Gewoonten en verwachtingspatronen werken eraan mee dat bepaalde vakgebieden mannelijk blijven. Maar zijn het louter vooroordelen die maken dat er zo weinig vrouwelijke ingenieurs zijn, of spelen ook biologische factoren een rol? I think that the idea that men and women should be equally represented in all occupations and all professions is simply ridiculous, given the data we have on their different ability patterns. People are going to choose generally to do things that they're better at. That isn't the only determinant, but it's going to be an important determinant. And so for those reasons, I'm sure we're never going to see, or we never should see, probably equal numbers of male and female engineers, let's say, or, you know, simply because the kinds of skills that go into that, for the most part, are not equal in the male and female population. I like to think of the sexes maybe starting out fairly closely together as something running in parallel, and then society can bend that parallel further and further apart. Or you can actually bow it back towards the middle. Okay. Which one of these two letters makes the S sound? This one. Okay, so one of the things that we're doing in our research now is to help little boys who tend to use visual strategies to learn to read, to get them to develop auditory skills, which are very, very important in being able to decode text. Lips moved. How did they move? They popped open.